smoelwerk, je smoelwerk. Dit is hiphop in je smoelwerk. Smoelwerk! In Frankrijk waren ze daar heel ver in, al in 1990, 91, MC Solar, IM, NTM. Dat was echt, weet je wel... Ik weet nog een keer dat een discussie was er in een docu over hoe ze dan bijvoorbeeld Get Up. Dat was, wat is dat in het Frans? Levez-vous of weet ik veel. Ik weet niet. Ik weet het momenteel eventjes niet. Maar die gast die zei in ieder geval, als ik Get Up wil vertalen, dan klinkt het voor geen meter. Dus wij zeggen bijvoorbeeld Salope. En dat betekent dan, ik weet niet of het scheldwoord is of wat dan ook. Maar dat betekent in ieder geval niet Get Up volgens mij. En dat, ik weet nog dat ik in Philadelphia was met TLM. Een tijdje gewoond bij Rich Medina, in huis gezeten. En ik liep al die open mic avonden daar af. En dan kom je in tent, in kroegachtige tenten, waar dan Black Thought en Common rondlopen. En dan word je opeens bloednerveus, want wat ga je dan doen? Ga je dan Engels freestyle of Nederlands of alle twee? En dan legde ik altijd uit van ja, ik kom uit Nederland, Amsterdam, Brainpower. En onze taal is lastig om funky in te rappen. Als ik bijvoorbeeld zeg 88 is great, bij ons is dat 1988 is prachtig. Dan gingen jullie altijd lachen. En dan wisten ze gelijk hoe laat het was. Dus dan kon je uitleggen wat het probleem is met deze taal. Weet je wel? En om terug te komen op je vraag. Het was een bewuste keuze om het Nederlands wat ik er altijd bij deed. Omdat op een gegeven moment is dat het hoofdding gewoon gaandeweg geworden. En nu is het meer dat ik Engelstalig erbij doe. Maar dat doe ik ook nog steeds. Maar dat moest wel op een voorwaarde dat het inderdaad gewoon echt lekker en smooth klinkt. Weet je wel?